eka ngora eka moida paramenta. Te mente te na matopo. Lai eka te mente te na matopo fane eka moida. Eka na te mente te mai malia va. Eka te moine. Eka te moine. Ai eka te atman. Eka te ke ala ane, ala te kamaya an. Ala te kamaya an. Tayo mala biyati patoong kan tama yara feke. Te mai ukon kan tai tektu. Ata tu liva te ata. O ata at noke eke tama yara te kana ata tektu. O ata noke eke. Taitan te tukan. Tai nak liava tam kote. Tai nak liava tam kote te an tektu. Tai kana ya matune. Tai kana ya matune. Tai mut atet. Akvek tama ya. Tai at lange. Atu makiapi. Epa at net ita atat. Tai alikate. Tika, eka. Tema ata mente pa mai. Nak eka yatuan. Mente pa mai. Fatma kaya at. Eka dafa nito na ala. Eka pa ikmayate tama yara eka pa nito. Tuan mak. Atu uwakyali. Tayam eka te tanta uwakyali. Eka te epita uwakyali. Afai onatane, tui onatan, titaitanane. Eka te epita uwakyali. Maya at lange apa yara fane ikatan pa at fane ikatan atay ikatan malia pa fane ikatan malia pa fane ikait fiat uko mente ita maya yap ala fiat ika aku yat ika ala kia ane puat tama ata yap maka Ata mente ke makuyat. Tui onatan, tayo onatan. Mute kata. Yai ikamuta kata anya vaman. Tayo ata kuyati. Amaini. Ekate ni tanke ikavali tayo onatan eni. E plate onat. Eka plate onat. Makadaki, amenta mai takapokiani, makadaki, amenta mai kakiani, ikavalene, ni tanke, tai mai ati alani, pati tama maini, ti ikavik mai adaka, ti kotavi, ika fak anya vaman e plate honor. Tame ikamenta yap. Eka fanito tunala, ata maya, ata menta, atu wakyali, ete nitan ke eka fanitun. Fiat na,
Ate ka mente ja, mente. Kaya me bless, tama me uit my hart uit. Meer mente. Mente over my. Sê my ek 'n groot woord te tama ala ipata paai. Ja. Dan ik mente lijkt het aan alle maken ayo kutaman ik ite jaya lijkt het niet ik kan niet jammer doen ik ite jaya lijkt het niet ja tap mij hoe kom ik ite jaya lijkt het niet ik kan ite mente lijkt het daar moet dat beide uitwerken aan me ja beide uitwerken aan me ja daar is een lekker jammer toe. Ja. Maak het hij ik kapot, maak het ik fit het, maak het ik tak arm het, maak het ik kapot, maak het ik tantu kan met het aan mijn vaai, ik kan mijn koja, ik kan moja pau, het tanya het fani, ik kan vaar, ja, taya bij mij, ik moet niet tantu kan, moet lijkt de mensen tegen. Jij, dan moet je vragen, ik kan fijn met aan de tang, dat je lekker bakkelen, dat is fijn. Hoe je alle weten wat er om kan tamen. Niet ik alleen weet wat er om kan tamen. Take je een mooi ding, koko. Eentje later keer, later. Take je, wanneer ik het toffe. Elke keer met mijn phone, nieuwe phone. Nou, wat net die. Ik ook op banken toe. Ik heb vragen, mami, zijn dat klaar met je phone toffe? Wie wat maak jij dan met mijn phone tekken? Oeh, papa! Daarom ik het jaren lijkt niet, ik kan me maar lijken. Jij had mij vragen, hoe kom mijn phone tekken? Het oor toffe. Dat toffe lekker, dat phone tekken. Vertel het hij, het mij uit het, ik kan mijn phone aan me maar lijken. Boet op! Oké, het is lange kaart van de auto toffeli. Waar ik al het? Waar ik al het? Vertel het nou. Amraat, het is goed. Betop het hij. Betop het hij. Amraat, het is goed. Daarom alle mensen kan dood op Facebook als oortoffe. Oh. Ja. Daarom de mensen moeten God leven in het. Als God leven in het, dan allemaal kan dood. Ja. Mensen, het is langer mijn leven. De mensen, het is langer mijn leven.
Alam moet my lewe aflos. Alam weet hy ek moet 'n jaar weg doen. Anet hy ek mente pa. Dan ek dim ka. Tamamente. At din